Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Het uitleggen van de importtarieven aan domme wappies. Nou, het is een tautologie of een pleonasme, daar ben ik nog niet helemaal uit, om te zeggen domme wappies, want dat is dubbelop. Maar ik wil importtarieven gaan uitleggen aan iedereen. En dat domme wappies is alleen maar clickbait. Laat ik daar helder over zijn. Wat betekenen de importtarieven zoals Trump die heeft ingevoerd? Ze zijn nog niet van kracht, maar ze komen wel. Trump heeft aangegeven, die neem ik als voorbeeld, een 10% importheffing op staal. Op alle staal van welk land dan ook. Nou, wat is daarvan het gevolg? Neem even als voorbeeld IJmuiden, Tata Steel. Die heeft geavanceerd staal en dat gaat naar Amerika. Als het daar aankomt, dan wordt er aan de grens een 10% extra heffing geheven. Dus dat staal, als het in Amerika is het ineens 10% duurder geworden. En nou is de vraag, wat gaan de vragers van dat staal nu doen? Gaan ze zeggen, oké, dan betalen we 10% meer, het is niet anders? Of gaan ze zeggen, kunnen we niet dat staal ergens anders goedkoper krijgen? Nou, ergens anders betekent in dit geval niet ergens anders buiten Amerika, want overal buiten Amerika geldt die 10%, want die 10% geldt voor alle landen. Nou, en als het nu al gekocht is, dan betekent het dat ze het nu het goedkoopst konden krijgen. Hè? Kwaliteit en prijs. Anders dan bestel je het niet. Dan had je het al elders gehaald. Dan blijft er eigenlijk over, is er in Amerika de faciliteit om dat staal te maken? En als die faciliteit er al is er dan nog een capaciteitsmogelijkheid om extra staal te maken? En dan liefst tegen een prijs die dan in ieder geval onder die prijs zit van de Tata Steel prijs plus 10%. Nou, de kans dat dat zo is klein. Dus dan is de vraag, kan Amerika zo'n staalfabriek in Amerika opzetten en dan produceren voor een prijs onder de Tata Steel prijs plus 10%? Nou, die kans is ook heel erg klein, want die 10% is natuurlijk nog niet zo heel groot. Punt is, in IJmuiden wordt een heel geavanceerd soort staal gemaakt. En dat doen ze voor heel de wereld. En dat is een specialisatie voor wat er dan hier in Nederland staat. En dat kunnen ze zo goed doen en tegen zo'n prijs dat Amerika dat wil importeren. Als Amerika het zelf goedkoper kon, dan zouden ze dat al gedaan hebben. Dus dat kunnen ze niet. Nou, kan je dan meer produceren in Amerika zelf? Nou, dat kan misschien, maar ja, goed, dan zit je dus inderdaad met die prijs. Het punt is, als je het in Amerika gaat produceren, dan produceer je het alleen maar voor Amerika. Want Tata Steel is nu blijkbaar de goedkoopste die dat kan leveren. Als je dan in Amerika iets gaat opzetten, maar ondertussen heb je een 10% importheffing. Die 10% importheffing zal voor andere landen ook gaan gelden. Want als een Canada, die heeft dus ook last van die 10% heffing. Van het staal wat ze daar maken, wat ze sturen. Dan zal Canada zeer waarschijnlijk ook een importheffing op Amerikaans staal leggen. Dus als die Amerikaanse fabriek er komt, of er is, dan zal dat staal 10% duurder zijn in Canada. Maar het staal uit IJmuiden is niet 10% duurder in Canada, want tussen Canada en de EU is er niet die extra 10%. Dus die fabriek in Amerika die gaat straks produceren voor in feite alleen de markt in Amerika. Want in de rest van de wereld is dat staal te duur. Ze beginnen al te duur, want ze hebben daar hoge kosten. Plus, we hebben een extra importheffing, hebben we allemaal staan op staal uit de VS. Dus het is helemaal niet slim wat Amerika hier nu gaat doen. Nou is het de vraag, wat gaat er dan gebeuren met die 10% heffing? Want dat is een belasting die geheven wordt aan Amerikaanse bedrijven. Die heffing die wil Trump gaan gebruiken om een belastingvoordeel te gaan geven aan de rijken in de VS. Dus wat je dan ziet is dat wat producten die gemaakt worden van dat staal worden duurder. Want de grondstoffen, dat staal, dat is 10% duurder geworden. Dus er komt een inflatie. En dat zal vooral voor de consumenten gelden. En ondertussen krijgen de rijken een belastingvoordeel.
Ja, daar gaat natuurlijk een moment komen dat zelfs het domste deel van Amerika, de Amerikaanse wappies, dat die gaan zien van ja, we worden hier genaaid door Trump. Wij dachten het is onze oranje Jezus, maar hij is gewoon een duivel. Maar dan nu een oranje. En als dat zo is, dan heb je kans dat wat op 6 januari 2021 aan geweld werd gebruikt om de democratie eigenlijk tot staan te brengen, dat dat zich gaat keren tegen Trump. Want je vraagt je af, wanneer gaan die mensen doorhebben dat ze gewoon gepakt worden door Trump? Want Trump zit er alleen maar voor de rijken, niet voor de armen. Want dit soort acties, die zijn er niet om de arme mensen te helpen. Daar is het pertinent niet voor bedoeld. En dan kan je zeggen, ja, maar er komt meer werk in Amerika. Ja, maar die fabrieken die zijn dus helemaal niet efficiënt. Dus als je dat zo doet, dan wordt alles in Amerika duurder. Dus je kan wel meer werk creëren, maar het heeft weinig zin. En zodra die tarieven wegvallen, omdat er een andere president komt die zegt, oh, dat was toch niet zo'n goed idee, dan gaan al die fabrieken weer failliet. Want die kunnen niet opboksen tegen de rest van de wereld. Dus het is een hele domme zet, die tarievenactie. Maar het is iets wat Trump heel graag doet. En waarvan hij denkt dat het briljant is, maar het is oliedom. Maar ja, hij weet helaas voor hem en voor Amerika niet beter. Hij weet niks anders. Voor hem is het een hamer. En dan is alles een spijker. En importtarief is het enige wat hij economisch gezien denkt te begrijpen. En hij begrijpt er nog helemaal niks van. Maar het heeft dus weinig nut. Wat er nu wel gaande is dat Amerika, de Verenigde Staten, zichzelf in een crisis aan het wurmen is. Want ja, die inflatie gaat omhoog. Dat gaat dus een crisis betekenen. Dat gaat dus een economisch verhaal gaat slechter worden. Dan is de vraag wie gaan er allemaal mee in die crisis. Dus vandaar dat het heel erg groot van belang is dat Europa zo snel mogelijk zich los weet te weken van de VS. Dat is heel lastig, want we hebben de VS altijd gezien als een hele mooie bondgenoot. We zijn er afhankelijk voor economisch en voor onze veiligheid. Maar ja, als we het veilig willen houden voor Europa, dan zullen we dat los moeten kappen van de VS. En de VS is dan alleen maar een zakenpartner. Een zakenpartner waarvan je geen afhankelijkheid wil. Je wil dan altijd alternatieven elders hebben en je koopt gewoon daar waar het goedkoopst is. En zo moet je die relatie nu met de Verenigde Staten gaan zien. En betekent dus ook dat we minder dollars moeten gaan aanhouden. Want dat heeft geen zin voor ons om die dollars aan te blijven houden. Bekijk het maar, die hoeven we niet. Want ze maken dollars bij en ze gaan zichzelf in een crisis wurmen. Dus dat wil je gewoon niet hebben. Dus ook die Amerikaanse staatsleningen, die moeten we gewoon gaan terugverkopen. En er los van zien te komen, want daar gaat een crisis in komen. Nou, daar wil ik in ieder geval voor waarschuwen. Dus kijk uit met Amerikaanse staatsschulden. Staatsobligaties, die moet je niet hebben. En kijk uit met ook Amerikaanse aandelen, want het gaat zometeen een stuk slechter in de VS. En uiteindelijk gaat dan ook de beurs dat voelen. En dat gaan ze voelen in onder andere die staalbedrijven. Die gaan dat voelen, maar ook de autobedrijven en ook andere bedrijven die te maken krijgen met die importheffingen. Ja, die zullen hun product een stuk duurder zien worden in de VS zelf. Maar mogelijk ook door tegenmaatregelen dat het allemaal in de rest van de wereld ook duurder wordt. En ja, wij gaan dan tegenmaatregelen treffen, maar dan zodanig dat het ons het minste raakt. Maar ja, Trump heeft al aangegeven, alles wat jullie doen, ga ik ook doen. Dus ja, dat spelletje, dat is geen leuk spelletje, maar dat spelletje kan wel eens dramatische gevolgen gaan hebben. En helaas, ja, we zullen daar toch in mee moeten. Want je kan bijna niet anders. Als ze daar gaan dansen, dan moet je wel meegaan. En helaas is dat een dans aan de rand van de afgrond met de kans dat je erin dondert. Daar wil ik erbij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Je moet daarvoor ingelogd zijn in je account bij YouTube. En ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op het gratis nieuwsbericht. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.